van toeristen, maar een invasie van Duitsers liet daar deze bouwwerken. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Wat je hier ziet is de grootste bunker van de Schelling, van de Luftwaffe. Hierin werd het hele luchtgebeuren boven de eilanden werd hier gecoördineerd. En dit Zijn grote microfoons. Dus de Duitsers hadden zulke grote microfoons, gehanteerd door twee mensen. Die konden luisteren en die konden dus dat geronk van de bommenwerpers konden ze opvangen. Okay. Hier zie je dus dat hij hier in contact staat met de radarschermen. En daar werd een bericht gegeven naar de vlieger Horst Leeuwarden, waar de jagers op konden stijgen om de bommenwerpers te onderscheppen. Hierachter zit de deur. Ja. Dan konden ze hier de mitrailleur neerzetten en dan konden ze zo de ingang bewaken. Er was geen gastvrij ontvangst hier. Ja, de oorlog heeft een enorme impact gehad en het is, op zo'n eiland gaat het dubbel op natuurlijk. Je kan niet ontsnappen. Mijn vader heeft hier ook aan meegewerkt. In de 60 jaren hadden wij hier feesten. Oh, kijk. En dat was heel spannend en heel leuk. En wij denken dat het toch belangrijk is, en het is toch een stuk geschiedenis wat 70 jaar geleden gebeurd is, om dat te bewaren voor de toekomst. Dat mogen we niet vergeten. Wel fijn dat het bordje daar hangt. Ja. Dan weet je tenminste hoe je eruit wil komen. Ja, zo is het. Je ziet hier hoe groot die bunker eigenlijk is. Wat je ziet is eigenlijk maar de helft. Als ik het dus goed begrijp, dit stuk zat onder de aarde. Zat helemaal onder de grond. Je kon hier helemaal in de rondte kijken, want die dennenbomen die waren er niet, of die waren heel laag. Ja. Dus dat gaan we ook weer proberen te herstellen, zodat je een beetje weg kan kijken. Ja. De bunker is koud en kil en het heeft miljoenen mensen ook verdriet gedaan. Ja, moet behouden blijven.